Ruim 80.000 Limburgers tussen de 19 en 27 jaar zijn of worden een deze dagen opgeroepen om een vaccinatie te halen tegen het HPV-virus. Dat virus is zeer besmettelijk, maar vooral kan leiden tot kanker. Uit de eerste opkomstcijfers blijkt dat het niet bepaald storm loopt. Aan tafel Casper Den Heijer van de GGD Zuid-Limburg. Ja, allereerst even, ongeveer de helft van de vrouwen bijvoorbeeld is al gevaccineerd in eerdere campagnes. Ja. En deze campagne is toch ook om die laatste groep nog zover te krijgen. Waarom is dat zo belangrijk? Ja, misschien eerst over het virus, dus het humaan papillomavirus. Het is een virus dat enorm veel voorkomt. 8 op de 10 mensen die komen ermee in aanraking tijdens hun leven. En zoals gezegd, er zijn veel verschillende typen en een aantal typen kunnen op termijn kanker veroorzaken. Dus, en baarmoederhalskanker is het belangrijkste, maar ook kanker van de penis, anus, vagina, schaamlippen, mond-keelholte. Dus het heeft gewoon behoorlijke impact. En met een prik, 2 prikken eigenlijk, kun je het voorkomen of grotendeels voorkomen. U noemde al een aantal vormen van kanker. Vaak inderdaad wordt het met baarmoederhalskanker geassocieerd, maar het is ook voor mannen belangrijk, hè? Ja, zeker. Dus zoals ik noemde, dus de penis, anuskanker. Daarnaast, dus dat is voor jezelf. Daarnaast kan je het natuurlijk ook doorgeven op het moment dat je zo'n infectie hebt. Dus dat is ook een beetje in het algemene belang. Dus ook voor je partner kan het dus helpen. Ja. Want het gaat vooral over dat effect dat er kanker uit voort kan komen, hè? Het virus zelf is niet heel erg ziekmakend, toch? Nee, dat is het. Dus dat je eigenlijk van de infectie zelf merk je lang niks. Dus, maar echt op termijn. Dus dan gaan er echt 10, 15 jaar minstens overheen. Dan krijg je dus die kankercellen. En dan kan het dus ontwikkelen. En dat kan behoorlijke impact hebben. Dus het is op de lange termijn, maar eigenlijk nu al essentieel is dat je het inzet. En waarom deze jonge leeftijdsgroep? Waarom 19 tot 27? Ja, er is gekeken, dus ook in onderzoek, dat het vooral effectief is op het moment dat je nog niet seksueel actief bent. Dus daarom zetten we hem ook in het Rijksvaccinatieprogramma nu in op 9-jarige leeftijd. En dus in onderzoek is er naar gekeken vanuit de Gezondheidsraad, ook geadviseerd. Tot 27 jaar heeft dat vooral meerwaarde en kunnen we hem kosteloos aanbieden. Ja, nou, zoals we al zeiden, het gaat niet alleen over vrouwen. Het is ook belangrijk dat jonge mannen zich laten vaccineren. En dat gebeurde vanochtend bij de GGD in Maastricht. Ja, dat is eigenlijk heel eenvoudig. Ik heb daar eigenlijk weinig op tegen. Het is iets wat al heel lang bekend is. Inderdaad, misschien niet voor mijn eigen leeftijdscategorie, maar wel voor anderen. Dus het is niet iets heel nieuws. Het is zeg maar niet de berichten die we bij corona hebben gezien, niet de discussie. Ik zou zeggen, ja, waarom niet? Het is zo gepiept. DJ is een van de jonge mannen die wordt gevaccineerd vandaag. Ik vind het spannend. Nee. Mannen kregen het HPV-vaccin als kind nog niet aangeboden, dus die maken nu een inhaalslag. Ik zet er al op. Er was wat angst en twijfel of alle discussie rond de coronavaccins een rol zouden gaan spelen bij de HPV-vaccinatie. Voor DJ speelde dat niet. Ja, zelf niet zo. Ik ben ook bij corona niet zo'n twijfelaar geweest. Ik heb gewoon ook meteen, zodra het kon, een vaccinatie ingepland. En uiteraard ook de boosters en wat daarnaast gekomen. Dus dan zou ik zeggen dat dit nog minder moet zijn. Dan mag u zo naar de administratie lopen. Uiteindelijk werden er vandaag in Maastricht 220 jongeren gevaccineerd. Ja, voor DJ in het filmpje speelden dus de coronadiscussies over vaccins geen rol, horen we net. Is dat wel iets waar jullie mee te maken hebben als het om gaat om mensen tegenwoordig tot een vaccin te bewegen? Er is natuurlijk tijdens corona is veel aandacht geweest voor vaccinaties. Dus mensen hebben ook steeds meer kennis over vaccinaties. Dus ik kan me ook voorstellen dat mensen zich ook goed willen laten voorlichten. Ook dus erover willen praten. Dus daarvoor zou ik ook oproepen. Dus praat erover, over de mogelijkheid om dit vaccin te nemen. Het kan dus op termijn kanker voorkomen. Praat erover met vrienden, met je familie. Wat zijn mogelijke bijwerkingen van dit vaccin? Het wordt al jaren dus ingezet, miljoenen doses gezet. Vooral wat we zien is lokale bijwerkingen, roodheid, spierpijn, af en toe wat algeheel niet lekker voelen, maar dat is echt beperkt tot de eerste 3 dagen na de prik. Op de lange termijn er is wel eens gekeken naar vermoeidheid, migraine, maar dat komt niet meer voor bij de groep die het vaccin heeft gehad dan bij de groep die het niet heeft gehad. Ja, we begonnen ermee, hè? Dus toch lastig om die jonge groep zover te krijgen. Wat kunnen jullie doen? Ja, dus de jongeren die het betreft, die krijgen allemaal een uitnodiging op de bus.
we proberen het onder andere via dit programma proberen we er aandacht voor te geven. Ook via de social media natuurlijk. Dus ja, we proberen het gewoon onder de aandacht te brengen. En dus nogmaals de oproep van ga erover in gesprek. En mochten er vragen zijn, dan zijn we natuurlijk ook daartoe bereid. Dus we hebben ook een callcenter dat gebeld kan worden. Dus, Ja, en het kost niks, hè, begreep ik. het is kosteloos, ja. Klopt. Dus iedereen die zou willen, die kan naar www.hpvafspraak.nl om een afspraak te maken bij hem of haar in de buurt. Zeker, ja. Oké.